Goeiedag iedereen en welkom in Terneuzen hier nog voor een plaatselijke Street View. Ja, er is veel wind, maar altijd wel aangenaam om te komen fietsen hier of een leuke wandeling. Je kan dus hier ook via het portaal van Vlaanderen, dat is daar vlak aan de Kennedylaan, toeristische uitstappen hier doen als je wilt ter plaatse. Daar heb je ook het treintje, zo dadelijk in beeld. Dus daar het toeristisch treintje dat je kan boeken in groep bijvoorbeeld. En dan hier vermoed ik wel dat het een rondleiding is aan de Westerschelde. Hè. Ook verder heb je de scheepsspottersplek. Ja, men is serieus bezig met verschillende groepen hier. Hè. Locatie dan van de Westbeer. Momenteel hier 10:30 in Terneuzen. Dus ook al een tijdje gratis parkeren de eerste 2 uur. Hè. Dus hier en dan ook aan het stadhuis. En er zijn nog wel andere locaties, dus ook wel interessant hè, om langs te komen. Ja, dan die bioscoop hier, het laatste nieuws dat ik vernomen had al enige tijd terug, dat die zal sluiten. Ik weet niet of er daar een vervolg is aan gegeven, als die eventueel toch kan open blijven, want het is wel vreemd als Terneuzen geen bioscoop meer zou hebben. Hè. Het is toch wel een beetje vreemd voor een toch wel redelijke grote stad.
De Nieuwstraat. Ja, dat is hier de traditie. Ik kan er wel nog een keer bij zeggen hier. Dat is verschrikkelijk. Glas die hier wordt gegooid aan deze locaties, ook vaak aan de andere kant. Hè. Maar bon, het wordt natuurlijk wel opgekuist, hè. Maar je moet hier toch wel bijzonder goed opletten. Ik ga van de andere kant moeten binnengaan, want het is echt overal uitgestrooid hier. Ik ga de andere entree doen. Maar bon, ja, het eindpunt hier van de Noordstraat, of beginpunt, dat zal allemaal hier wel gesloopt worden en veranderd. Dat is ook wel de reden een beetje dat dat vaak voorkomt. Maar bon, er is hier wel nog een Poolse winkel op de hoek. Dus er is wel nog iets open en feitelijk daar. En voor de rest is hier allemaal al lang gesloten. Hè. Daar was ook de voormalige CNA. Ja, hier is het reglement te voet stappen bij opening uw winkels, maar bon, daar waren er geen niet meer, kan ik hier wel even te voet. Hij zei ja. Ik zeg ik wil even, hij zegt van hè. Je hebt hier natuurlijk wel die gezelligheid van die autoluwe zone. Hè. Ja, hier de kledingreparatie ben ik ook al langs geweest. Dat is ook wel een bijzonder goede service hier. Zie je ook niet meer zoveel in, maar bon, hier kan je alles herstellen. Hè. Zo, ik ga even hier in de Havenstraat.
Dus hier aan de Grote Markt trekt er wel nog volk aan, hè, rond de middag en dan op latere tijdstippen. Ja, hier is het ook terug een zone dat je mag fietsen. Dus hier heb je mooi deze winkels nu samen die ook wel in de Noordstraat vroeger waren. Zoals die taco hier. Dat sluit wel mooi aan. Hè. Hier ook een parking. Dat je 2 uur gratis kan parkeren. Hè. Ja, daar terug de mobiele hits, een mobiele hits.
andere kant. Dat was naar deze kant.